2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Net volgens mij moet ik daar feliciteren. Ja. Want dan bist je Jiddy. Hoe oud bist je al worden? 11. En wat is de datum van Joert? 11 november 2011. En waar wennest je al? Huisnummer 11. En wat is die geluksgetal? 11. En hoeveel maanden zit er in hier? 11. Oh, Met even 12. mij toch, hè? Leo, het is 11 november 2011. Kom maar eventjes hier staan, dan kunnen we even met elkaar praten. 11 november 2011, Ja. daar binnen 3 elfen op een rij. 11, 11, 11. Straks wordt het vanzelf, er hoeven niks voor te doen, 11 minuten voor 11. Daar is de klok. Daar kan je het zien. Dat binnen al 4 elfen. Ja. Daar heeft er nog meer. Welke elfen ben er bij die, Joet, nog meer? Huisnummer 11. Huisnummer 11. 11 onkels en tantes. Daar is juist er nog achter elkaar. Precies 11 onkels en tantes. En huisnummer 11. Huisnummer 11, daar ben er 8. En weer een geluksgetal. Die geluksgetal is 11. Dat ben je. Hoeveel mensen er bij de klas? Oh ja, 11. En de allerbelangrijkste, hoe oud was je, Joet? 11. Dat ben precies 11 elfen. En vandaar dat het extra speciaal is en dat alle benen van Squallen hier op de deel zitten om direct voor die te zien. Oké, 11. Zie je? Jongen, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Leo, hoe leuk wie dit nou? Heel leuk. Ja. Waarom wie dit nou zo mooi voor jou? Ik vind het heel bijzonder. Er zijn altijd leuke dingen gebeurd. Ja, want wat gaan ze niet zo voor die dingen? Jongen en cadeautjes aan en lezen. Ja, en die klasgenoten hier net nog wat voor die Ja, betocht. een gedicht. Vandaag is heel bijzonder. Het is de 11e van de 11e. Ik woon net als jij op nummer 11. Maar ja, ik ben vandaag niet jarig. En ik ben al 11. Het is weer niet hetzelfde. Vandaag ben jij bijzonder. Het is de 11e van de 11e. En wat vind je hem van deze dag? Leuk. Bijzonder. Heel leuk. Gebeurt het net vaak? Maar één ding, want Jim en ik willen hier toch? Ja, net zo op een dag. Net. Nee. Wordt er dan niks een groot feest houden? Nee. Is het wel eerlijk of vind je het wel leuk? Vind je me leuk? Wij als activiteitencentrum De Kande dagen Cambuur uit in een spel wat Cambuur niet kent. Dat is het spel Boccia. Een bijzonder goede joen en van harte welkom vanuit het Cambuurstadion in Ljouwert. De meesten die het iets later inschakelen binnen, zal ik nog even de opstelling van Cambuur nemen. Martijn Barto, Cambuur, spits. Mark Drosten, ik speel bij Cambuur op de rechtsbackpositie. Nu wel zo'n wouw verdediger. We gaan vol aan de bak. En dan kan dit wel eens de eerste kans van de wedstrijd worden. Het is een meter als 30 waar die bal op laat. Wat gebeurt
vandaag? Hier wordt een spel boccia gespeeld. Dit is een jeu de boel spel, alleen nou voor binnen. En wie is jullie tegenstander? Nou, onze grote voetbalclub Cambuur, waar ik elke thuiswedstrijd kom. Ik ben een trouwe supporter. Wat voor weer het ook is, maar ik zit er altijd in het stadion. En hoe is het dan om vandaag tegen ze te spelen? Dit vind ik hartstikke leuk. Nou, ik moet eerlijk bekennen dat Martijn, Wout en ik al een tijdje in training zijn om deze mannen te verslaan. Maar het is toch moeilijker dan we dachten. Hoor je dat, Stefan? Ze zijn aan het trainen, speciaal om het tegen jullie op te nemen. Ja, dat is duidelijk. De echte reden om Cambuur uit te nodigen is aandacht voor de Week van de Chronisch Zieken. Onze doelgroep past daarin. Het zijn lichamelijk gehandicapte mensen met hersenbeschadiging. Volgens mij wil je hem niet maken. We gaan nou tactisch spelen. Het is nog niet afgelopen, hè? Dus ik denk dat we nu met 5 punten verschil winnen, dus dan sta je gewoon weer bovenaan. Ik zou graag hem willen wisselen als tactische wissel, maar dat is niet mogelijk geworden net. Ja, jullie hebben ook nog een extra beperking meegekregen. Wat is dat? Hij al meer dan 1 hoor. Maar ja, wij mogen alleen met de verkeerde hand en wat deze jongen doet. Hij heeft 2 slechte handen. Maar hij komt wel goed, we hebben alle vertrouwen in. Maar we gaan snel verder. Nu gaan we pakken. Ze zijn hier kwam zonder dat ze wisten wat nou de bedoeling was. En dat is leuk. Maar ik het zo zuur, dan denk ik, volgens mij kan die man gewoon beter voetballen blijven. Nou, daar wil ik het nog net over gaan. Want kijk, dat zit in vlak naast me dus. Praten we even wat zachter. Nou even eerlijk, wat vind je ervan? Nou, het wordt beter, maar het kan nog beter. Nou, dat ben ik wel mee eens. Ja, hè? Kan wel iets weten. Mooi zo. Mooi zo. Het is alles of niets. Laatste wedstrijd? Ja, maar we hebben een topspits op dit gebied. Martijn Wachter. Dus, dan moet je uitkijken. Ja. Dan moet je uitkijken, want dit is een zwarte lapje man. Ja, dus. Ja, maar deze gaan we winnen en we moeten. Ja, dus. nou. Ja, gaat erin. Het is 4-0 voor Sportclub Cambuur. En de Ljouters hoeven gewoon nou geen enkele zwaargen te maken. Maar het is een goede zaak wat Cambuur van hier docht. Ik maak tegen op de competitie staan. Ze blijven gewoon boppen in, maar draaien. Onze topspelers van AC de Kande hebben hun dag niet gehad. We hebben een eerste plaats voor SC Cambuur. Stefan, wat wie het spannend? Ja, inderdaad. Maar dat was al erg leuk. Ja, je hem krijgt net woen, toch Cambuur, hè? Ja, inderdaad. Dat was echt spannend. Het is jammer. Maar hun hebben het ook verdiend. Ja, dankjewel. Hartstikke leuk dat we eens een keer echt kennis konden maken. Ja, dat is standaard voor jullie. Dus dat vind ik ook schitterend. Ja.